In de tuin van Roel wordt het ondertussen ook steeds bloemiger in de borders. Moet je eens kijken hoe mooi dit is, hè? Ik heb hier een Pyrus neergezet, de Pyrus Passion. Helemaal vol met bloemen. Het is echt een fraai gezicht. Deze struikjes zijn getest op allerlei soorten dingen. Bijvoorbeeld over of ze winterhard zijn. Deze Pyrus zijn extra winterhard. Ze zijn trage groeiers, zijn goed voor in een kleine tuin of voor op balkon of voor in een pot. Nou heb ik hier Pyrus neergezet. Maar ik heb hier bijvoorbeeld de Exogorda, de parelstruik. Dat is een hele uitbundige bloeier en die blijft ook wat kleiner. Dit is de Niagara. En dan heb ik hier een hele leuke. Dit is de Sobaria Sem. Normaal is het een hele grote struik. Deze is zo gekweekt dat hij klein blijft en dat je hem dus mooi in een kleine tuin kan gebruiken.